ze de dobber hier eens een paar keer op en neer gaan. Oh, dan zien ze aan het knabbelen. Ja, dan zitten ze er net aan. Oké. En wat zit hier? Ja, van alles. Voren, wat grondels, kaper, snoek. Ja, van alles eigenlijk. Voor ieder wat wil, zeg maar. En sinds wanneer zit ze hier? Het is nu ongeveer 11:30. Vanmorgen 6:30 zoiets. Hartstikke idee. Moest toch wat doen met de vrije dagen, hè? Best een Bolderse. Ja. En een echt een Bolderse? Ja. Oké. Ja. Hey, en vertel eens even... Ja, hij bewogen, hè? Ja. Maar is dat nou ook, was ik nou net eens proberen om hem aan de hoek te slaan dan ook? Dat ze hem de roet haalt direct? Ja. Maar omdat er heel veel van die hele kleintjes zitten, ja, is het toch soms wat lastiger. Want dan, vooral met de mais, het is daar net wat te groeit. Dan hebben ze de hoek net niet erbij zitten. Het gaat om de details. Ja, en geluk. Als ik dicht dan zo zien zitten, hè? Ja, Ruig t-shirt. dankjewel. Ja. Ja, en dan zie je het met een baard, woest een baard. Beetje badass, zo. Dan denk ik van, deze zie ik eerder op een dikke motor rondrijden. Of in een oude Amerikaanse auto, dan dat ik hem zie vissen. Ja, dat zou ik ook wel gaan doen, maar ja, daar heb ik het geld niet voor. Oké. Maar dat staat wel op de bucketlist, zoiets. Ja, dat sowieso. Hè. Kijk, een mooie Amerikaanse oldtimer is altijd leuk. Maar ja, of er moest een hele afstandje kopen, dan is het nog betaalbaar. Maar anders dan is het toch best echt zo wel een handig. paar jaar sparen. Nee, niet met auto's. Oké. Hey, en er zei ze net, vroeger altijd met opa gevist. Ja, Dat is ze lang. En wie oud was ze toen? ik denk vanaf mijn 6e, 7e, wie is mijn 16e, 17e zoiets. Oké. Dus dat heeft ze heel lang gedaan. Ja. Maar op een gegeven moment, ja, waar het uitgaan toch leuker dan 's morgens vroeg vissen. Hinoshiwa zeker. Wel eens, maar Wel eens? voornamelijk dan richting Helden-Panningen. Ah, ja. Wat was dat toen? Het cupje Cupke en Apollo. en Apollo, ja. Ja. Want wie al best als ik vroeg me? Ik ben nu 32. 32. Ja. Ja, ik ben iets ouder. Ik zoet dan meer in de noordagen van cupje Apollo, denk ik, of niet? Ja, ik denk de laatste paar jaar van Cupke heb ik wel flink meegemaakt, laat ik het zo zeggen. Hey, en als ze dan met opa zit te vissen, waar hebben ze het dan over? Hij opa verhalen? Nee, het waren eigenlijk gewoon zitten en stilzien en vissen. Ja. Opa won niet zonder proter. Ja, met vlagen wel, maar opa waren altijd heel geconcentreerd aan het vissen. Ah, dat wordt echt een serieuze visser. was Opa dat. was echt een serieuze visser, ja. Ja. Het is vandaag trouwens Wereldfietsdag. Oh, Heb je ja. dat meegekregen? Ja, ik zou eigenlijk vandaag Alpe 6 doen, maar ja, dat gaat niet door. Nee, serieus. Best Ja. een fietser. Ja, Hoe leuk is dat? Ja, want Frank had het er net nog over. ja. Nou, daar is het er al een paar keer over gehad. 3 keer. Ja, 3 keer. Ja, Frank is een fanatieke fietser. Hè? Oké. Dus hij raakt er ook niet over goed gepraat. Ja. Maar wat grappig dat we dan niet alleen een vissende bolderse tegenkomen, maar ook een fietsende bolder. Want bolder is ook wel een beetje een fietsdorp, hè? Ja, dan wordt hier aardig wat gemountainbiked en gewielrend. Juist. Ja. En waar is die liefde voor het fietsen ontstaan? Ook met opa? Nee, ik heb een paar jaar geleden in een burn-out gezeten. Ja. En ja, ik woei eigenlijk niet naar boet. En ja, ik had toch zoiets van, ik moet mezelf dwingen om naar boete te gaan. Dus toen was ik een doel aan het zoeken om naar boete te gaan. En toen kwam ik Alpe d'Huez tegen. Ik denk, ja, dan 2 vliegen in 1 klap. En mensen helpen en mezelf helpen. Dus toen heb ik me ervoor ingeschreven, maar ik had nog niet eens een wielrenfiets. En toen ben ik 6 weken van tevoren maar eens begonnen met wielrennen. Oké. En eigenlijk sinds toen, ja, toch wel een wekelijks terugkomend iets dat ik al 1, soms 2 keer in de week ga fietsen.
Dus als het was doorgegaan, hij is met 6 weken training, hij is Alpe d'Huez op. Nou ja, dat is inmiddels 3 jaar terug. En toen ben ik 2 keer naar boven gefietst. En ja, vorig jaar is het niet doorgegaan. Ja. Dit jaar gaat het niet door, dus we hopen maar dat het volgend jaar weer door moet gaan. 3 keer naar boven gefietst op Alpe d'Huez. Dan is er nog 3 keer is ook echt tote hozen. Voor mij waren het toen op. Ja, mijn lichaam zit van, ik weet niet wat Stig allemaal bij zijn doen, maar het is goed geweest. En hoeveel geld heeft ze ermee opgehaald? Ik geloof dat ik toen zo rond de 1500, 1600 euro zoot. Kijk. In een paar weken, ja. Ja. Waren er bepaalde mensen die op die netvlies stonden in die kennissenkring met kanker of die kanker gehad hebben, dat ze zeiden van... Ja, ook wel. Dat kon ik doen. Mijn oom die is overleden aan kanker. Een opa is overleden aan kanker. En 2 vrienden van mij die hebben leukemie gehad. Dus toen, ja, dan is dat toch wel een doel dat ze zegt van daar wil ik me echt wel voor inzetten. Dat voelde goed. Ja, Ja. ja. Ik En- ben normaal wel, ja, ik kijk goede doelen, oké, maar we zien een paar goede doelen die er wel ja, net wat meer bovenuit steken, waar ze wat meer voor wil doen, zeg maar. En dan burn-out wist er gaan zoet. Ja, ik heb vorig jaar weer klachten gekregen en ja, toen heb ik toch wel ja, therapie genomen. En sinds ja, december durf ik wel te zeggen dat ik weer de oude ik ben. Dus ja. Dus die therapie heeft tegen het laatste zetje gegeven. Ja. Om weer helemaal gezond te worden. Ja. Wat is nou het belangrijkste inzicht wat ze erdoor gekregen is? Om niet weer opnieuw in die situatie terecht te komen? Is dat meer duidelijker die grenzen aangeven? Ja, want ik kost geen nee zeggen. Ik durfde geen nee te zeggen, ook tegen de baas niet. Van, oh, die dus wel even nog wat extra's en dan, oh ja, is goed. Maar eigenlijk wil ik dat dan niet. En nu heb ik gewoon geleerd om te zeggen van, het is goed geweest. Ik heb mijn oren bij elkaar en het is mooi. Ik ga naar huis. Ik ga afschakelen van het werk. Dus ja, dat heb ik met de therapie wel geleerd. Ook leren voor zichzelf op te komen. Ja, ja. En dat voelt ook goed. Ja. Ja, ik heb nog weer meer rust. Dus, Ja, want hij moest er rust voor hebben, hè? ja. Ja, misschien is dat daarom ook wel dat ik een hoop jaar niet heb kunnen vissen en dat ik geen rust in mijn lief heb. Ja, ja. Maar nou ja, dat, Kijk, en mensen die een burn-out hebben, daar zeggen ze ook heel druk tegen van gang sporten. ja. Ook omdat dat wel een beetje, hè, dat brengt bepaalde stofjes in die cupje weer Ja. tot leven. En heeft ze door profijt van gehad? Van het Ja. sporten? Ja, ook van het wielrennen. Lekker ja, muziek op en ja, even helemaal zichzelf leeg fietsen. Gewoon ja, even op zichzelf zien. Ja. Ja. En dan komt ze ook in gesprek met zichzelf. Ja, dan ga ze wel nadenken over dingen waar ze anders misschien niet over zou nadenken. Omdat ze dan wel, ja, dat is echt op zichzelf. Als ze stuk is fietsen van 2, 3 uur, ja. Dan ga ze wel eens nadenken over dingen van wie zou ik dat toch anders kunnen doen. Of had ik het anders moeten doen of zo. Dus ook dat is goed geweest. Ja. Bist ze dan ook ander werk gaan doen? Of zit ze nog steeds bij dezelfde baas? Nee, ik zit wel bij een andere baas. Ik heb nu een baas die wat meer, ja, die het accepteert als ze zegt van nou, het is goed. Ik heb vandaag genoeg gedaan. Dat is ook belangrijk. Ja, Dat ze dat vertrouwen ook heeft. Dat ze dat, of dat gevoel heeft. Dat ze dat kan zeggen. ja, En dat ze dan serieus genomen wordt. ja, dat klopt. Ja. Wat voor werk doet ze? Ja, ik zit op de vrachtwagen. Ik werk bij een bedrijf en we doen veel ja, transport waar met een autolaadkraan gewerkt moet worden.
Transport met een autolaadkraan. Ja. Dus transporteer ze auto's? Nee, we hebben zo'n kraan op de oplegger. Ja. En daar kunnen we dingen mee naar boven hijsen of ja, wat verder wegzetten. Lijkt me ook nog leuk werk. Ja, het is lekker afwisselend. Het is Oké. niet alleen maar het rieën. Het is Ja, precies. Ja. tussendoor een beetje PlayStation met de kraan, dus dat is ook wel leuk. Oh, met zo'n joystickje, hè? Ja, met zo'n Ja. zo'n bediening was voor de boelcaps hangen, ja. Dus die best wel, de best op dit moment wel in die element. Ja, ik durf wel te zeggen dat ik gelukkig ben nou, ja.